En Ildo hier van de week al sassen in piepernutten, maar nou iets ze net de piepernutten op. Wat is toen nou heel dit op? De hartjes, doe moest toch piepernutten? Dan ga ik dit en dan draai ik hem om. En dan vouw ik weer de puntjes naar binnen. Gewoon netjes, zeg. Mooi man. Normaal in je skate. Oh, was de broek ik haast vol, hè? Goeie. Oh ja, met je. Een naaie daar, een naaie. Vlog. Ik zit hier met Saken, Jara, Ildo en Lois. En Ildo hier van de week al sassen in piepernutten, maar nou iets ze net de piepernutten op. Wat is toen nou heel dit op? De hartjes, doe moest toch piepernutten? Jongen. Klaar? Wat zei het? Klaar zit goed. Zit er kwaad zijn hoed erop? Zijn mijter. Oh ja. Oh, wat grappig dat hij me net jongen. Hé jongens, het is jest, hè? Wat hebben we bij die jest altijd? Rijn, maar ik. Nog meer aan. Bladjes. Ikkels. Wat hebben we nog meer in hier? En dat wordt zachte koud. Paddenstoeltjes. Ik dacht, het is echt waar en een mooie dag. En ik ben in mijn leuke gezelschap. Het is leuk om even te knutselen. En Lois, die hier een heel goed idee. Want die zei het wordt al. Paddenstoelen. Je mag echt wat oorschutselen, maar ik ga... Een paddenstoel zie je dat we die dan in een bakje doen. En dat we die gewoon mijn skik opnemen, dat we die in een bakje doen. Dat is niet waar. En dat we dan Je kan snel praten, jongens. Hè? Dat mij wil, maar we gaan eerst even knutselen. Oké. Ja? Ik ga zelf weer hollen, maar je mag dus ik helemaal iets anders bedenken. Maar ik dacht dat dit nou het poortje is van de paddenstoel. En dit de paddenstoel zelf. Zie je het al een beetje fire? En die mag je hem verven, of je mag hem beplakken, of kleuren. Alles, maar je mag dus ook bijvoorbeeld een stiekelbaardje, of een ikkeltje, of een bladje, wat je maar willen. Knutselen. Ja. Ja? Nou, gaan we knutselen. Waar kan ik helpen? Nee. Moest u Sanne een paddenstoeltje matje? Ja. Lois ik? Mag ik die helpen? Oh, dat is leuk. Maar wat voor stoelmaatje? Doe je hem together, je maatje. Ik doe het Stikkelbaardje. Oeh, dat is wel moeilijk. Zaken. Dat is toen maatje zaken. Ik heb een happetje maatje met al die leuke herfstvragen. Oh, dat is echt leuk. Ik wil Lois helpen. Best. Dan wil ik eerder helpen. Ga natuurlijk. Ja. Moest er eerst het poortje vergen of die met video? Wat was het? Hoe heet was het maar? Zullen we eerst die dan? Of klaar? Reed. En daarna weer de stipjes erop maatje. Als die er bovenop. Deze die was er bovenop. Hele Oké, ik ga nu een vierkant papier en dan vouw ik hem dubbel. En dan vouw ik hem weer om en dan vouw ik hem nog een keer dubbel. Ik wil een bosje paddenstoelmaatje. Een bosje paddenstoel? Ja. Oké. Nou zit er een Met de vierkant paddenstoel. en dan vouw ik de hoekjes naar binnen. Nee. Zo? Dan ga ik dit en dan draai ik hem om. En dan vouw ik weer de puntjes naar binnen. Ja, maar dat zie je wat heeft. Hoe was het? Nee. Oké, ik ga het alleen op het vouwen. Dan draai ik hem wel om. En dan zit je vouw van die flapjes. En dan vouw ik die naar binnen. Zo. Nou, maar je wel linger dan heel lang. Je linger op een smaan op een beker. Nou, ik wil denk ik toch echt een rode paddenstoel, een rode paddenstoel, maar witte. Stippen. Stippen, maatje. Oké, nou heb ik dit. En dan vouw ik hem een beetje goed. Ik heb hier heel veel nice op het hand. Alle verschillende kleuren? Ja. Leuk. En nu heb ik dit. Knal meer op, vind maar een beetje. En dan ga ik nou hier Even de cijfers opzetten. Mammy, zie je echt een beetje vast. Hey, goed zo. Gaan we dat in? Kom maar niet. Oh, wat goed. Beetje drukken. Oké, ik ga nu de cijfers erop. En dan kan ik ze zo hier vouwen. En dan scroll ik op de achterkant een vraag. Dus dan vreeg ik zo meteen bijvoorbeeld aan tante. Tante, ze is een cijfer van 1 tot 10. Jochem. Jochem, dan ook zo. Mijn vingers ga ik erin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Jochem. Dan zien er een 1, een 2, een 4 en een 6. Dan mijn tante. 4. En dan vouw ik hem hier en dan lees ik de vraag van. En dan krijgt tante een beantwoordje. Nou, dit is pas Dat is mooi. Nomski, wat verder. Ze was ik verder? Nog één erbovenop? Zie je hoe wie het aan hem? Je maakt zo heel bijzondere. Jongen, laten we even door, hè? Zij draaien druk gedaan, hoor. Dan met alle bak druk. Dus ik nog wat meer dus. Mooi hoor.
Ik snap wel al heel iets. Maar ik je rondjes uit te knippen, dat die erop plakt. Is dat leuk? Ik denk dat iets bij de piep. Hoe kan ze dingen bij de peper? Nou, dan pak ik ze voor die pepernutje. Plak ze nog een beetje lim erop. Zeker een paddenstoel. Dan had je een paddenstoel wit met rode stippen. Toen werden ze wat roze. Wit met rode stippen. Hoe was het dat? Ja, die goede meidje. Dit wordt een paddenstoel wit met rode stippen. Heb je dat zo? Ik ben aan dingen op mijn eigen paddenstoeltak aan. Die is nog steeds wit. Had jullie nog iets van reden stiften? Nou, zit een paddenstoelvriend aan. Zit echt blistics in. Nou, altijd gewoon. En nog dit hè? Glitter. Wil je nog glitters? Ja, ik. Zo. Mooi jullie. Even kwast. Nou, zal ik eens beginnen met mijn mooie paddenstoel. En ik meidje reed met wietenstek. Waarom net een wiet met reden? Die had Hilde. Hilde had wit met redenstek. Ik kan nog een beetje met al die kleur maken. Dat is echt wel een goed idee, ja. Nou, mooi reed. Jongens, ken die even. Droegje? Wat ken ik van die eraan, Hilde? Meer reden hebben? Rederoetjes knippen. En die link drukt. We zijn boven de tafel, schat. Zo. Net boven de groen. Je moet net de botten kniepen, joh. Dat komt vanzelf wel wat uit. Ja. Mooi. Ho. Alle pepernutten eraf. Oh. Wilde pepernutten. Ik doe alleen maar een papiertje. Helemaal mis. Die wordt wel heel mooi, maar die was even shit. Hier is een paddenstoel met een lange poort. Hier is een dubbele paddenstoel met 2 poortjes. Hier is een mini paddenstoel. En hier is een hele coole wit met rode stippen paddenstoel. En glitters. Ja. En glitters. En die vragen maak ik nog net Shinting. Er is nog een geheimke, verrassingje. Dus wie maakt je hele mooie keuzwerkjes, jongens? Shit, meidje, deze echt alleen. Ik zeg het, ja. Super netjes, zeg. Mooi man. Normaal hier een skate. Oh, hast de broek, ik haast vol, hè? Jongen. Nou, ik zal nou witte rondjes knippen. Krijg ik al je rode rondjes voor Ildo knipt. Nou doe ik witte rondjes en ik kom hier op mijn lietse mini paddenstoeltje. Het rood met witte stip. Maar zal ik witte stipjes aan? Ik wil ook nog wat. Maar je meest maar helemaal reed, Lois. Jawel, maar dat knip ik vast voor Lois. Ja. Merry Christmas. Merry Christmas. Doe best met de hier erbij. Ildo, mijn mem die lima snijden. Ja, dan. Zeker eens even mijn Ik kan je direct nog paddenstoel, wel in. Die broek heb je nou eens net. Oh, dan ben ik de kanaal op Lois hadden ze wel, hè, de witte stipjes. Daar gaan ze. Op zich, het loopt wel in je nou, man. Ja, goed zo, jongens. Zal ik dit zo checken? Nee. Ja, Pop. Oh jee. Doe ik zo even wat het meer liefde. Ja, en nog eens een voorzichtig deel zetten, het bloot ik wel toch? Ja. Maar daar zit hij al in nog maar hele veel voor de tafel. Ik dacht, paddenstoel met reet. Dat dacht ik. Ik denk nog wel alleen maar reet. Wat vies van deze paddenstoel weer, Niela? Lijkt het al een beetje op paddenstoel? Maar we willen toch gele uitgebouwde gele bladjes. Ja, en bruine paddenstoel met rekkel toch? Ja, en gelige. Ja, dat is weer. Maar je echt gele? Als we dit kleed hebben, waar dan? Maar mij? Paddenstoeltjes boetenziekje. Ik. Doe ik jaren? Ja, dat is wel een kleed, denk ik. Oh ja, alleen. Nee, ik ben een klima. Nee, ik ben echt nog niet kleed. Oh, ik kom op 4 met verder. Dus dat zo. Ik kan straks gewoon helpen, toch? Ja, maar ik ben paddenstoeltjes op meisje. Voor u is dat Lois? Ja. We hebben alle bakjes nodig. Ah, je hebt haar aardige ringhong. Dit is het. Ben dit alle bakjes? Maar zie maar wel je broek daar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wie ziet er maar Er is nog 18? één paddenstoeltje, maar het maakt nog zo liks en dat mem had. Ziet er maar 18? Ja, dat denk ik. Tot ergens zit iets van 20 in. Denk je niet? Nee, niet Piet. Denk je niet, Piet? Jullie hebben juf Marijke hoes, die juist erom zekkel paddenstoel. Ja, ik ben al je paddenstoel nog met dit waar. In het theater vast dat. Nou, min... dit is een wudden, jongens. Maar Is die- het net schattig?
Nog vers, Lima? Zet ik niet in het droegje. Ja, best. Even zien. Lois, kan ik die nog helpen met verven? Of zei ze dat het lukt wel? Lukt wat dan? Er zit zelfs verf in die beker. Kleer. Oh, zij is wel goed. En Nou, die hier hebben we onderste de hoed net. stipjes. Die onderste hoed net. Shit. Maar daar reden stipjes op die onderste. Ja, zo dat op die onderste redenstipjes. En je Ik kan hier dan nou even verven. Dus je kist toen links. Ja. Maar weer meer. Oké, ik ga minstens nog weer. Zoals je Zal ik die nog doet. even in versieren hiervan? Ja, maar met mezelf in de hoek. Suiker. Hoe vaak nemen ze sieven Ingen. onder de zingen? 4. Ingen? Ingen, oké. 3, 4, 7 of 8. 3. Welk seizoen is er voor de herfst? Zomer. Ja. Heel goed. Mooi Lois. Hoe vaak? Fjouwer. 1, 2, 3, 4. Hetzelfde. Ian. Wat kun je met de herfst in het bos vinden? Ikeltjes. Ja. Kastanjes. Ja. Bletjes. Ja. Nog iets? Nee, gewoon Oh, eigen antwoord. Nou dat. Paddenstoelen. Paddenstoel. Ja, oh wat dom, wat dom. Paddenstoelen. Nou, nog maar jullie. Hoe vaak? 4. Hier wat blijf je. 1, 2, 3, 4. Welke met jaren je hebt, meid? Ik ben een 4 piepo. of 6. Wie is maar je noemt? Piepo. Welke kleur heeft een paddenstoel? Welke kleur had een paddenstoel? Welk met witte stip. Oh, goed zo. Nou, Lois nog. Lois is nog net best, toch? Piepo. Ik ben een piepo. Ik ben 4. 4. 4? Ja. Ja? 1, 2, 3, 4, 4. Die had tante al. Ja. 4, 7 of 8. Ik kom niet, ik kom eens helpen. Welke kiest, Lois? Of jou. 4? Zing het liedje over de paddenstoel. Op een Ruiven. paddenstoel, rood met witte stippen. Zat kabouter spillebeen, heen en weer te wippen. Kraks heeft toen die paddenstoel met een diepe zucht. Vloog kabouter spillebeen, hoepla in de lucht. Woe! Doe eens nog stipjes, maar maak het zo nog eens stipjes. Let me eens even zien, Lois. Dit is wel een hele bijzondere. Maar ik had het plakt en Lois had verven. Reed met witte stippen en wiet met rode stippen. En die kleer? Ken je op het kastje droegje? Tja, ik ga nog een grutter maken. Die is echt klein. Die is echt kleer. Oh, maar misschien het wordt hier al helemaal jestig. En hier is een hele mooie. En jaren helpt iedereen. Wat voor kleur krijgen we er nog op? Nog witte. Oh, cool. Heel mooi. Wauw, dit is wel een hele magische paddenstoel, jongens. Nee? Maar met zillen. Mag ik hem daarbij zetten? Ja? Is op het. Er zit wel wat. Oeh. Ik doe heel voorzichtig. Jongens, wie had je de bijzonderste en de speciaalste paddenstoel? Maar die eens even zien hoe mooi. Een echt paddenstoelendorp. Nou ja, en dan in ben de liedjes al even doen. En dan is het jaren en ik ben alleen nog op te roemen jaren, hè? Het is ook altijd hetzelfde. Wat doe je? Een ticketje? Doe best maar Lois. Pak zaken. Ja, wie zullen het spul even oprijden? En dan aan die liedjes maar even in het chill. Ildo is heel erg wurg. Wie van de mon hier betitel wekker. Van wie het jou was zeizen. Dus lange dag over haar. Ik nog naar de peuter was. Dus die had de lege luid. Zet ik haar mooi van filmpje. Nou ja, die lien jou maar. Want Ildo die lien met ons alles. Ja, die glitter. Ik maar ja. Dan hak alles onder de liem en de glitter. Hier kan je, maar dit is gewoon kwit. Maar... Ja, nou dat vind ik nog net. Ja, ik doe je alles leuk op. En hier is nog hier. En dan gaan we maar even een filmpje met de grutten, denk ik. Zei iets. Maar eerst even oprijden. Nou ja, jongens. Let me al je mooie jestknutsels action. En hij heeft nog oorideeën. Wie gaat deze keer dus paddenstoel maken. Maar hij heeft nog oren leuke knutselideeën. Let het hieronder even weten. Hoe gaat het daar? Nee, goed. Sok. Was daar de sok weer aan zaken? Die is echt kapot. Die is als drek.
Weer roem je het spul op en dan gaan we gauw in het chill. Van nou succes, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon omheen en via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Want een nieuwe chitsvlog. Hey hoi!